Voor de tweede keer in 1 week wie het raak bij doelhouder Jouke Elzinga van de Harkema. San jocht zich vast in doelwaarde stellen. En de skiën is meer dan een heel miljoen euro. Elzinga is de bot van Oendien. Maar ook in de rest van de doelsportwereld is de skok grut. Oh, die maken het heel duivels om eigenlijk. Ja, en ik verneem dat wel op de app van onze vereniging. Daar komen nog heftige termen, dat ik je net herhalen, maar daar wordt de dieven net volle goed daar wensje, nee. Maar we hadden wel vaker meemaken, dus ja, heel de verrassing komt net, maar het is nou wel even onverwacht en ik heel dichtbij bij mensen die ik persoonlijk ken. De doelen van Elzinga vallen onder de besten van Friesland. Ze doen mooi op de lange afstand, een populair onderdeel in de doelsport. Dat alle prestaties online registreren worden, loopt nevens Broersma echt verkeerd volk. Die kans is aanwezig dat er steeds maar rijke mensen in Oost-Europa, misschien ook wel in China of Taiwan, dat die het dievengeld op paard sturen om goede doden te krijgen. Wat mij kennen in de kweek, zeg maar. En zorgt dit er nou ook voor dat je doelen achter extra slot en grendel doet, of wat extra beveiliging ophing je? Nee, net echt. Ik zit zeg maar net op de specifieke sectiecategorie in de dodensport van de dagvond. Mijn doden die over het algemeen alleen maar vluchten onder de 400 kilometer. En voor mij spelen dat risico net zo bot. En Perilien waren er ook doden stellen in Steggeda. De dierders waren doel oppakt. Of dat dit keer echt slagjes zil is nog maar de vraag. Broersma verwacht het in elk geval net dat Elzinga zijn doden weer waarom zil. Wat zeg maar, de jongens in Harkema opbouwd hadden, dat had ze jaren en jaren dienen. En ja, dat ben doden werd ze vertrouwd mee binnen. En dat is net een kwestie van handel, ik heb je mooi wanneer. Dat is een opbouw van jaren en jaren. En als hij dat zo oppakt wordt, ja, dat maakt er goed in, denk ik. Ja.